Al jaren is de strijd rondom de nijbouw van de Poys hier in de Westereen. Er zal een nijpand gebouwd worden achter deze winkel. Maar de boorman is het er eigenlijk net mee eens. Het is namelijk zo, het zit hem heel heeg en daarom is hij te emotioneel om op camera te reageren. Maar de volgende punten zit hij erg mee. Het nijpand zal heger komen te lezen als zijn achtertuin. Waardoor hij bang is dat mensen die de winkel inrennen via de ingang in zijn achtertuin zien kennen. Daarnaast viel hij hem net jet, net terug de gemeente, maar ook net terug de Poys. En hij graag wil dat er beter naar hem luisteren was. En als laatste vindt hij dat de procedures rondom de vergunningen net volgens de wet gaan binnen. Nou heb ik het ook gesproken met de advocaat van de Poys en die zei het volgende. Moet ik hem toch wat in tegenspreken. Want wat ik al zei, er is het bouwplan begonnen als initiatief van de Poys. Die bij de gemeente, omdat toch in het kader van parkeren en het laden en lossen de nodig aan de hand was. Supermarkt Knelde wat dat betreft. Is er toch een keuze gemaakt. Ja, wat is logischerwijs? Bouw hem dan nog wat naar achteren. Wat minder ingrijpende ingrijp dan je zou denken. En dan voor hebben we wat meer parkeergelegenheid. Nou, op initiatief en aanvraag die omarmd werd nota bene door de gemeente, is uiteindelijk een bestemmingsplanprocedure gevolgd. Nou, daarbij zijn allerlei onderzoeken gedaan, afwegingen gemaakt, staat hij op de goede plek, hebben we met de ruimte voldoende rekening gehouden, stedenbouwkundig, flora en fauna en dergelijke. En dan in november 2021 is dat bestemmingsplan vastgesteld. Uiteindelijk wordt hij dan in werking op maart 2022. En omdat het bestemmingsplan dan in werking is getreden, kan dan een omgevingsvergunning bouwen aangevraagd worden. Die ook aangevraagd is en op basis van het bestemmingsplan is verleend. Dus in zoverre vind ik dat deze procedure gewoon netjes en zorgvuldig is doorlopen. Er is één punt, en daar heeft meneer Schaafsma zeker een punt, is dat er ook een kapvergunning nodig was. Tegen de achterkant van de bestaande Poys staat een houtsingel. Nou, die is in eerste instantie met een ecologisch onderzoek als niet heel waardevol beoordeeld. En op basis daar in zijn geheel. En op basis daarvan heeft de gemeente ook de vergunning voor het kappen verleend. Na bezwier had de rechtbank bepaald dat er per been beoordeeld worden moest of die kapt worden had. Waarna er opnieuw een toetsing plaatsvond had. Vervolgens is daar in overleg met de gemeente een contra-expertise er vrij uitgebreid van gemaakt. En die heeft inderdaad per boom inzichtelijk gemaakt wat de waardering daarvan is. En ik kom tot de conclusie dat eigenlijk de hele bomenrij daarachter niet waardevol zijn. En heeft ten faveur van de heer Schaafsma en ook op verzoek van Poys de 3 bomen en de rij die op de erfgrens staan. Tussen het perceel van de Poys en zijn perceel. Laat die nou staan. We hadden de gemeente Dantumerdeel ook vregen om een reactie. Maar zij hebben nog wat meer tijd nodig om dit hele dossier te bestuderen. Daarom zullen zij later volgen mij een reactie.